Upload 983.135 van deze maand. Het is insane, want het, iedere YouTuber uploadt veel. Ik ga het in januari op proberen door te zetten. Niet dat je denkt dat ik het echt alleen in december doe, wat je wel veel mensen ziet. We gaan het in januari proberen door te zetten met veel uploads. En ik probeer dagelijks te uploaden, in ieder geval sowieso op Twinity. Natuurlijk op mijn tweede kanaal upload ik ook dagelijks. Het kanaal Timo, linkje daarvan staat boven in de beschrijving. Check dat ook uit. Laten we snel beginnen met de video van vandaag. Hopelijk heb je daar zin in. Doe je blauwdruppje omhoog. En laten we maar snel beginnen. Oké, ik ga heel eerlijk met je zijn. De video van vandaag ben ik best wel hype voor, maar oprecht. Zoals je aan de titel laat zien, is het wel tijd voor mijn verslaving. Het halen van Icon SBC's. Maar vandaag ben ik echt hyped. Want dit zijn wel spelen die ik wel graag wil proberen. Maar die toch iets tegen zichzelf heeft. Waardoor heel veel mensen hem niet halen. Maar toch, ik ga dat ook kwaken. Ik ga hem halen. We gaan namelijk vandaag voor Rivaldo. Ja. We gaan hem echt doen. Ben je nog op zoek naar FIFA punten? Ga naar gamecatchrec.nl. De code is code 2018. Die moet je gebruiken bij jouw checkout. Natuurlijk komt het Team of the Year echt sinds erbij. En nog een paar weken is het Team of the Year. Dus check dat uit. Doe dat vooral. En gebruik de code code 2018 bij je aankopen. Let's go. Kijk, ik zal je echt heel eerlijk zeggen. Tot de grond van mijn hart. Deze kaart is fucking ziek. Maar hij is echt super ziek. Hij heeft één stat die tegen zich werkt. En daarom vinden heel veel mensen vinden hem slecht. En dat is namelijk 2 star weak foot. En dat is ook gewoon slecht. Voor de rest, hij is groot. Hij heeft een super goed schot met zijn linkervoet. Hij heeft een goede snelheid. Hij is super goed aan het dribbelen. Hij heeft veel kracht, goede uithoudingsvermogen. Kan super goed pasen. Als deze kaart 4 star weak foot zou hebben, of misschien zelfs 3 star weak foot, dan zou die veel, maar dan ook veel duurder zijn. Het is echt een zieke kaart. Ik vind dat deze kaart ook echt heel erg underrated is. Maar ja, 2 star weak foot, dat maakt hem in principe gewoon slecht. Maar goed, zoals jullie weten wil ik eigenlijk bijna iedere Icon SBC wel gedaan hebben. En deze Rivaldo kaart is, naast dat hij een echt belachelijk goede kaart heeft, ook nog eens belachelijk goedkoop. Ja, dat is echt zo, want ik heb namelijk bijvoorbeeld een Icon als Roy Keane, nu nog in mijn club zitten. Die kan ik hier gewoon inleveren. Deze 3 teams zijn voor mij dan nagenoeg gratis. En dan moet ik nog maar 3 teams voor de rest voltooien. Met andere woorden, betaal ik dus eigenlijk een Icon en voor de rest iets van 150 tot 200k. En dan heb ik Rivaldo. Nou ja, ik upgrade natuurlijk eigenlijk mijn Keen naar een Rivaldo kaart. Dat gaan we vandaag dus sowieso doen. Ja, en ik denk dat het op zich wel een logische keuze is. Kijk, ik begin gewoon meteen met de teams, want deze 2 teams zijn echt totaal niet interessant altijd om te zien. Dat duurt ook altijd belachelijk lang, omdat ik al die spelers moet gaan inkopen. Ik zal maar meteen beginnen met de sectie, het oordeel van Timo. Ik zal er echt zo'n introotje van moeten maken, want iedere video hebben we het natuurlijk erover. Het oordeel van Timo. Ik hoop normaal dat deze spelers voor minder coins, maar ik wil gewoon lekker snel die spelers inleveren, dus daarom doe ik dit nu. Oké, bij de vraag, moet je hem kopen, ja of nee, is het antwoord naar mijn mening... Ja, dus ik koop dus echt voor te veel geld zie ik nu. Ik koop ze echt voor allemaal te veel. Maakt me echt helemaal niks uit. Naar mijn mening is het antwoord met 100% zekerheid een ja. Kijk, ja, natuurlijk twist van weak foot. Timo, is dat niet echt belachelijk slecht? Nou ja, oké, okay, ja, natuurlijk. Twist van weak foot is echt veel te laag natuurlijk. Dat kan je wel zeggen. Dat is ook zeker weten waar. En dat is ook een reden waarom veel van jullie waarschijnlijk niet zullen gaan halen. Maar wat ik denk is dat naast die twist van weak foot die kaart belachelijk goed is. En als je bedenkt dat je zo'n superzieke kaart hebt en waarschijnlijk zit je 80 tot 90% van de schoten die je schiet toch met je, ja, met je beste voet. In dit geval met zijn linkervoet schiet je die toch als je hem op een goede positie daarvan neerzet. Vandaar denk ik dat je er niet enorm veel last van zal hebben. Eerste team leveren alvast meteen in. Als het goed is, kan ik hem zo inleveren. Bam, 78 chemistry, krijgen we een zilver spelerspakket waar we natuurlijk helemaal niks aan hebben. Trouwens, die open ik nu alvast, want dan krijg je zelfs een zilveren speler. Kan ik die meteen misschien zelfs wel inleveren in die zilveren SBC. Je weet maar nooit natuurlijk. Want misschien heeft hij een goede nationaliteit en die heeft hij niet, Colombia. Nou ja, gewoon de club in, joh. Ik heb in totaal voor de eerste teams 10k betaald. Ik denk dat dat veel is voor mensen die ook vaak Icon SBC's doen. Wat hebben jullie voor betaald? Zet even in de comments, want ik denk dat ik deze echt altijd overpay. Omdat ik gewoon denk van, yo, ik lever het lekker snel in. Ik doe gewoon bam, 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 kopen. En dan ben ik klaar. Maar ja, dat is natuurlijk niet de beste tactiek als je hem voor zo goedkoop mogelijk wil halen. Maar goed, we hebben hem wel gehaald. 88 chemistry, goud spelerspakket krijgen we ervoor terug. En dan kunnen we meteen doorgaan naar de SBC's, waar we hopelijk niet eens zo heel veel spelers hoeven te kopen. Hier een 85 rated 10, dan moet ik wel een paar in fonds verkopen. Maar voor de rest denk ik dat ik hier zonder überhaupt het kopen van spelers wel heel ver kan komen. Nou, eigenlijk moet ik alles toch gaan kopen. De enige echte hooggetreden speler in mijn club is Sané. Maar op de 24ste en even op de 23ste op, komt waarschijnlijk een SBC waar je misschien een City speler wil inleveren, waardoor die meer waard worden. Dus dat is stom als ik hem nu inlever. Ik ga even kijken, ik ga dit even allemaal bij elkaar kopen. En ik moet toch iedereen gaan halen dan. Ik denk dat ik op deze, ja, ik ben nou al 83 rated team toen trouwens. Ik denk dat ik deze op deze manier
wel gehaald heb. Want ja, ik bedoel, ik moet maar één voor mijn leven en de rest zou ik allemaal in mijn club zitten al. Dus dan doe ik hem gewoon ook zo kopen. 20k is een prima prijsje voor die inform. En dan maken we van hem nog een verdediger in de middenvelder bijvoorbeeld. En dan hebben we hem gehaald. Ik weet niet of ik te veel betaal voor deze, maar ik heb natuurlijk wel Thomas Müller erin staan. En voor de rest best wel veel 83 rated spelers. Misschien kan ik dat nog proberen omlaag te halen. Maar met een 83 rated speler zou ik het dan gehaald hebben qua rating? Nee, dat niet. Dus het moet wel 84 zijn. Dan heb ik het nog altijd niet gehaald. Kijk, dan is het prima. Want ja, ik heb Müller toch in mijn club. Laat hem maar gewoon lekker inleveren. Een mega pakketje. Dan hebben we 83 rated team al compleet. Met alleen nog het 4 en het 85. En daar heb ik goede hoop voor. Anders doe ik deze ook maar even meteen. Want deze kan ik waarschijnlijk ook aan mijn club toveren. Dus dan, dan moeten we alleen maar 84 om mee af te sluiten. Het gaat heel snel. Maar dat is ook al makkelijker dan normaal. Want hier moet je veel minder teams maken. En veel minder dure teams maken. Dus ja, dan gaat het meestal makkelijker natuurlijk. Nou, dan gaan we deze meteen maar zo inleveren. Prima, kan nog de 2 informs in mijn club. Ook deze is dus eigenlijk gewoon gratis voor ons. Zeldzaam elektron speelspakket. 54,80 reden team. Die moeten we nog doen. En dan krijgen we ook nog trouwens een ultimate pakketje. Hè? Een ultimate pakketje. 125k pakket. Ja, we gaan hopelijk wel een bal gaan pakken in totaal vandaag. Oké, volgens mij heb ik alle spelers ingekocht die ik voor deze SBC nodig heb. En kunnen we die geweldige kaart binnenhalen. Maar oprecht jongens, hè? Als die kaart... Al die stats zijn goed, hè. Als die kaart 4 of 3 star weak foot had, dan was hij waarschijnlijk 2 miljoen geweest in plaats van 1 miljoen. En er is uiteindelijk 1 stat die de hele kaart gewoon helemaal verprutst. En dat is jammer dat dat in principe zo is bij die kaart. Want dat is het ook gewoon. Ja, ik vind het jammer. Ik weet echt zeker dat heel veel mensen hem zouden gebruiken als hij gewoon een iets betere kaart zou hebben. Op basis van zijn weak foot. En dan zou hij een van de meest gebruikte icons misschien zelfs wel zijn. Als die SBC zo goedkoop zou zijn, dan zou hij gegarandeerd een van de meest gebruikte icons van dit moment zijn. Maar dat is hij nu niet, omdat... even kijken wie ik erin moet zetten allemaal trouwens. Omdat, waarom is hij niet iemand? Ik moet goed opletten, omdat hij 2 star weak foot heeft. Dat is het punt, precies. Nou, klopt dat ik iedereen erin heb staan die ik erin wilde zetten. En dan kan ik het team nu gaan vormen en dan kunnen we de chemistry proberen te gaan halen. Want dat is natuurlijk altijd het lastige in dit soort teams. Want ik maak ze via Footbin. Dat doe ik eigenlijk laatst altijd. En ik heb het idee dat dat toch het makkelijkste is om te doen. En zoals nu zien wij dat we het niet hebben gehaald. Dat we deze nog moeten switchen. En dan hebben we het wel gehaald. En zelfs zijn mega pakket 85 rated team heb ik volledig moeten kopen. Deze Zeke was 20k. Volgens het team was dat het goedkoopste. Alleen is deze sommer 37,5k. En die was belachelijk duur dus eigenlijk. Maar voor de rest lukte het nog net wel. Nog 2 teams te gaan. En dan zijn we bijna klaar met deze SBC. 84 rated team. Daar beginnen we mee. En hierbij heb ik ook al heel veel ingekocht. Ik moet eigenlijk vooral gaan voor spelers van de Serie A. Als ik het goed heb, daar heb ik 2 informs van. En een aantal hooggerateerde kaarten die ik eigenlijk erin moet zetten. En dan zou ik de rating daarmee moeten gaan proberen te halen. Ik weet niet of dat precies helemaal gaat lukken. Want ik heb een aantal spelers hiervan niet gekomen. Maar ik dacht van, yo, ik heb zoveel in mijn club. Misschien kom ik nog wel net aan die rating. Maar zoals je kan zien, lukt me dat momenteel nog net niet. En moet ik nog een beetje gaan sjoemelen om die rating wel te gaan halen. Oké, okay, ik heb geen zin om nog een nieuwe te kopen. Ik ga gewoon deze Perrine inleveren. Boeien, maakt me niet heel veel uit. Ik moet nog 1 chemistry ook hebben in het team. Zie ik nu, dan maak ik vanuit even het centrum met. Het is gewoon luiheid dit eigenlijk, hè? Het is oprecht gewoon luiheid. Maar goed, het maakt niet helemaal uit. Scheelt misschien naar 3 of 4k. En ik kan het ook zo doen. We krijgen 50k pakketten voor terug. Dat is mooi om te zien. Nu de laatste SBC. En dat is een makkelijke. De icon inleveren is dat namelijk. En momenteel heb ik best veel icons in mijn club. Ook Campbell komt nog. Waarschijnlijk is die video al online. Dat kan zomaar. Als op het moment dat deze video online komt. En ik heb best veel icons momenteel. Ik ga ze even allemaal laten zien. En als je ze ziet is het meteen vrijwel duidelijk welke icon ik ga inleveren. Ik denk dat jullie dat dan meteen kunnen raden. Oh, ik heb er 5 nu. Ik dacht dat ik er 6 had. Verder in de tradable. Die gaat dus verkocht worden. Dan ga ik Campbell verhalen, denk ik. Daarvoor de rest hebben we Tracy Camp, Ballack, Rui Costa en Keen. Ja, Keen ga ik inleveren. Keen is gewoon de minste van de 4 die ik hier heb staan. Rui Costa moet ik altijd uitproberen. Lijkt me een goede kaart. Ballack, verdedigend, is hij gewoon heel sterk. En aanvallend ook. Dat is echt de meeste goede kaart. De enige aanvallende echt spits icon die ik heb is Tracy Kelly, die ga ik niet inleveren. En Keen, ik heb hem al een keer gebruikt. Een prima speler. Ik heb deze kaart nog 0 keer gebruikt, maar ik heb hem wel een keer tradable gekocht. En in die Keen, ja, het is een prima speler, maar het is geen topspeler. Niet snel, geen goed schot. En dat is eigenlijk wat Ballack wel heeft. Alleen kan deze Keen natuurlijk iets beter verdedigen en is hij fysiek sterker. Ook maar 1,80 meter en prima verdedigen in de middenvelder, maar er zijn er betere. En vandaar dat ik deze Keen ga inleveren voor 125k pakket. Dat wij hier lekker voor die Braziliaanse linksbuiten gaan met die zieke kaart die alleen maar... Zoals ik dat al 100 keer heb verteld, 2 star weak foot heeft, waardoor niemand hem wil. We komen nu aan bij de sectie van de video waar wij zin in hebben. De packs, het ultimate pakket, het 50k pakket, het zelfs en mijn mega pakket. Eerst zien we nog een icon komen uit de wall guide. Dat is ook een mooi beeld. De vorige icon die ik deed was
geloof ik, Rui Costa. Of was dat Keane in ieder geval? Bij Rui Costa kreeg ik Mbappé. En toen was ik al blij dat ik eigenlijk bijna de hele SBC terugverdiend. Bij Keane kreeg ik een andere walkout. Toen kreeg ik niet Mbappé. Rivaldo, we hebben hem jongens. Ik ben heel benieuwd naar zijn kaart. Ik ga hem sowieso gebruiken. Ik ga meteen even eerst laten zien hoe hij in mijn team komt te staan. Want natuurlijk, hoe ga ik dat doen? Ik speel 4-2-3-1. Waar wil ik hem dan zetten? Nou, ik weet niet of ik Aubameyang of Royce eruit wil halen. Daar ben ik een beetje tussen twijfelen. Maar ik denk dat ik een van die twee eruit haal. En Rivaldo in de spits gaan zetten. Als ik natuurlijk zijn positie verander, heeft hij in de spits genoeg chemistry. Dat zal ik maar eventjes meteen gaan doen. Zo'n LV kaartje. Dan heeft hij nu 6 chemistry. Manager. Loyalty kan nog allebei erop komen. Heeft hij 8 chemistry in de spits. Dat is gewoon prima. En dan ga ik hem daar sowieso gewoon gebruiken. Of ja, alleen manager trouwens toch. Dan heeft hij 8 chemistry al. Dus dan kan hij op 7 chemistry spelen. Sorry, foutje van mij. Alleen moet ik even kijken of ik Aubameyang of Royster uit wil halen. En in game zal ik hem dan op die flank zetten. Want finesse shotjes vanaf de rechterkant met zijn linkerbeen, die zullen waarschijnlijk heel erg goed zijn. Dus hij moet echt vanaf daar spelen. Maar goed, het doet er niet toe. Ik ga wel in deze opstelling blijven. Ik ga hem niet op links buiten zetten. In een 4-3-3 bijvoorbeeld. Want EA released 100 rechtsbuitenspelers en bijna geen enkele. Of linksbuitenspelers en bijna geen enkele rechtsbuiten. Waardoor ik eigenlijk niet echt weet wie ik op rechtsbuiten zou moeten zetten. Buiten Mahrez of Mbappé, ja, zou ik niet echt iemand anders weten die daar zou kunnen pakken. We gaan beginnen met de pakketjes. We beginnen met het zelfs, of het gouden speelspakket. Dat is altijd slecht. Pizarro krijgen we, daar zijn we niet blij mee. Maar er zit ook een ultimate pakket zit erbij. Er zit een 50k pakket bij, een zeldzaam mega pakket. Ik verwacht 1 walgun in totaal. Daar ben ik in ieder geval wel al tevreden. We gaan eens kijken hoe de packluck vandaag is. Het is bijna kerstmis op het moment dat ik het opneem. Op het moment dat de video online komt, is het waarschijnlijk al kerst of kerst geweest. Hopelijk heeft FIFA ook mij een beetje die kerstgevoelens, een beetje die kerstgedachten. En geven ze me in ieder geval 1 walkout. We beginnen met een bottlerspeler. En die bottlerspeler komt uit Spanje. Het is een Spaanse centermid van Real Sociedad. Dat is Iaramendi. 84 reden. Dat was decent. Die zal altijd wel een paar k-wat natuurlijk. Oké, de beste 4 pakketten hier. Zeldzaam mega pakket, zeldzaam elektrum spelerspakket, zeldzaam spelerspakket. Ik denk dat deze het minste is momenteel. Dat is namelijk 6 zeldzame zilver zitten daarbij. We krijgen ook geen walkout uit deze. We krijgen ook geen bottlerspeler. Ik ga hem skippen. Dit is slecht, dat is jammer. Gaan we vergeten. We gaan door naar het volgende pakketje. En we gaan hopen dat daar een betere speler in zal zitten dan deze Rudiger of de Groen. Ja, kom op jongens. Dat willen we toch niet pakken. Op het moment van opname kunnen we ook gewoon die UEL en die UCL spelers pakken. Die zal natuurlijk super ziek zijn om te krijgen uit deze pakketten. We gaan eerst voor het zeldzame mega pakket met mijn neus. Want ja, die neuspakketjes die moeten er altijd bij zitten. En die neuspakketjes zorgen niet voor een walkout. En die neuspakketjes zorgen wel voor een bordenspeler. We krijgen een normale kaart. We krijgen een Franse doelman, een Ruffier krijgen we 84 rated van Saint Etienne. En dat is weer matig jongens, we moeten even ervoor zorgen tot dat toch wel wat beter gaat worden. Want dit is weer een slecht pakketje. Nou natuurlijk de beste twee, die staan nu op ons te wachten. Die staan met smacht op ons te wachten. In de hoop op in ieder geval een walkout. Daar gaan we jongens, het 50k pakket. Alsjeblieft, ik kijk nu niet naar mijn scherm. Staat het walkout teken er? Ik denk het niet, we gaan kijken. Het walkout teken staat er niet. De borden komen wel naar beneden en het is matig. Het is een Portugese kan van Sporting. Het is Bruno Fernandes, 83 rated. Dan hangt alles nu af van dat laatste en dat beste pakketje wat we maar vandaag gaan openen. Het beste pakket wat op FIFA maar is, het ultimate pakket. Maar ik zal één ding even vooraf zeggen. Ik vind ultimate pakketten met mijn lukt daaruit. Dat klinkt heel vreemd, maar ik heb daar nooit echt goede spelers uit. Ik vind eigenlijk 100k pakketten beter. Ja, het zal niet zo zijn. We zullen zien of het vandaag anders gaat. Ik kan er even goed klaar voor zitten. En ik ga hopen op die EA-letters. Zo niet, dan is het een enorme faal. En dan hebben we de eerste keer dat we een icon dan hebben zonder walkout. Letterlijk de eerste keer. Oké, jij. Stel me niet teleur, alsjeblieft. Ik ben letterlijk zenuwachtig voor dat pakketje, want ik wil heel graag die EA-letters zien. Laat mij je letters zien. Laat mij die letters zien. Geef me die andere kleurrand. Ah, dat niet. Dat helemaal niet. Maar goed, wat krijgen we? We krijgen een Italiaanse centrum. We krijgen Verratti, oké. We krijgen Verratti. Dat is een matige walkout natuurlijk, 86. Maar weet je, we zien de EA-letters en daar mogen we blij mee zijn. Dat we in ieder geval wel een walkout krijgen en niet deze video glorieloos eindigen zonder die EA-letters gezien te hebben. Het geeft toch altijd een lekker gevoel. Het Paris Saint-Germain shirtje is aan. We pakken die speler dan ook meteen. En misschien ook een walkout erachter. Het kan, die kant is wel heel klein. Maar goed, het is een aantal bolenspelers ben ik ook wel blij mee. En dat krijg je. Oh, dit is best een ziek pakket. Dit is best een ziek pakket, jongens. 1 walkout, 2 walkout. En dan, ja, Company, wat ik net al zei, is een City-speler. Die is nu, op het moment dat ik het opneem, veel waard. Ellison 85, 4x84. En dan nog een 1,83 erbij. Die gaan we allemaal in de club zetten. Hier hebben we dan nog een paar 82ers dubbel. Ik ben oprecht tevreden met dit pakketje. 2 walkouts in 1 pakket. Een aantal 85ers erbij.
een mooie manier om deze video af te sluiten. Hopelijk vond je een leuke video. Heb je een blauw duimpje omhoog gedaan? Abonneer op Twinity en zie ik jou in een van mijn volgende video's weer terug. Later.